Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Voor de mensen die niet weten wat SRM betekent, zal ik dat eerst even uitleggen. Dat staat voor satanisch ritueel misbruik. Soms wordt het ook sadistisch ritueel misbruik genoemd. Het gaat daarbij in elk geval om georganiseerd misbruik. In cults, in groepen, in netwerken. Nou, mensen die daar slachtoffer van zijn geworden ontwikkelen DIS. Dat staat voor dissociatieve identiteitsstoornis. DIS is een overlevingsmechanisme. Ik zie het zelf ook niet als een stoornis, ook al staat de afkorting daar misschien voor. Maar ik zie het echt als een overlevingsmechanisme zonder welke de survivor letterlijk het niet had overleefd in mijn visie. DIS is dus een overlevingsmechanisme wat het menselijke bewustzijn kan als er veel te veel trauma op iemands pad komt. En als er daarbij geen enkele steun is van de omgeving. Dus als een kind zijn vroege kinderjaren allemaal zeer traumatische ervaringen meemaakt. Waarbij die geen steun ontvangt van ouders, verzorgers, maar dat in de regel juist de daders zijn. Dan wordt er DIS ontwikkeld. Dat betekent dat je eigenlijk in verschillende deelpersoonlijkheden uiteenvalt. Dan heb ik in de intro gezegd dat dit ook over geprogrammeerde DIS gaat. Dat gebeurt als mensen een achtergrond van ritueel misbruik hebben. Dan is er dus niet alleen het overlevingsmechanisme van de persoon zelf, maar wordt dat ook als het ware gekaapt door de daders, die door allerlei hele nare praktijken ook delen kunnen creëren en die kunnen programmeren. Daar zullen we het later ook verder nog met Emma over hebben. Zij kan dat eigenlijk veel beter uitleggen dan ik. Welkom bij deze eerste aflevering van de podcast en welkom ook aan jou, Emma. Dankjewel. Ja, misschien wel goed om even te delen waarom wij deze podcast wilden maken. Eigenlijk is het idee ontstaan naar aanleiding van een trainingsdag die een collega van mij en ik samen met Emma hebben gedaan. Om te vertellen over geprogrammeerde DIS, of wat wij ook wel DIS 2.0 noemen. En ja, toen kwamen we er eigenlijk achter dat het zoveel informatie is en dat survivors zelf natuurlijk ook heel getriggerd kunnen raken door die informatie. Dat we dachten, nou misschien is het wel heel goed om gewoon een podcast te maken die mensen dan ook op hun gemak af kunnen luisteren of in gedeeltes af kunnen luisteren. En omdat het sowieso goed is om meer informatie te geven over dit onderwerp. Wat was jouw motief om mee te doen, Emma? Nou ja, ook deze motieven natuurlijk. Toen ik ook bij de training was, hoorde ik later dat er iemand was geweest die de eerste 3 zinnen die ik had gezegd gehoord had en daarna niks meer. Omdat hij zo getriggerd was en heel zijn verdediging ging aan. Hij wilde alleen maar weg. En ja, ik vond dat zo jammer, want er is zoveel waardevolle informatie waar hij wat mee kan gaan doen in zijn proces. Ja, ik vond dat jammer. Ik denk, we moeten dit gewoon eigenlijk op gaan nemen, zodat hij eens rustig terug kan luisteren. En ik vind het ook belangrijk dat er veel meer informatie gaat komen. Ik vind dat er te weinig schouders zijn die dit dragen. Er is te weinig informatie over te vinden. Er is heel veel hulpverleners die ik ken zijn het maar gaan doen. Daarin ontwikkeld van hoe dingen werken en niet dingen werken. Vind ik het mooi om mijn bijdrage te leveren aan hoe je mensen uit die DIS 2.0 kunt helpen. Omdat er gewoon zo weinig hulp, echt goede hulp is. Ja, heel mooi en ook heel herkenbaar. Ik vond dat je het ook zo goed kon verwoorden op de trainingsdag. Dat ook wel mijn reden was om aan jou te vragen, zou je dit willen doen? Omdat ik het helemaal met je eens ben dat er veel meer informatie over moet komen. En tegenwoordig is er best wel wat meer informatie over DIS te vinden. En gelukkig ook steeds meer hulpverleners die met DIS kunnen werken. Maar DIS 2.0, geprogrammeerde DIS, is nog wel weer even iets heel anders eigenlijk. Hoe dat werkt. Ja, dat klopt. Het is wel echt een vak apart.
En wat ik teruggehoord heb van een aantal dissers, die zeiden van door jouw verhaal daar op de training zijn dingen duidelijk geworden. Heb ik stappen kunnen maken en denk ik ik vertel alleen mijn eigen verhaal, maar daarmee kan ik dus andere mensen helpen om hun proces verder te maken. En dat vond ik heel, heel bijzonder. Dat had ik niet verwacht. Ik denk, ik deel mijn struggles en waar ik de laatste jaren doorheen gegaan ben. En dan dat dit dan eruit komt, dat je andere mensen daarmee kan helpen. Dat vond ik wel een bijzonder om te horen. Ja, dat kan ik me voorstellen, ja. En dat is voor mij ook wel een belangrijke reden om deze podcast te gaan opnemen. Ja. Om ook andere survivors aan te moedigen. Hè? En hoop te geven. En handvatten misschien te geven. Of herkenning of erkenning. Ja. Hè, dat zij er ook wat aan mogen hebben. Ja, en vooral die hoop, dat is dan ook wel weer leuk dat je dat vanuit de hulpverlening terug hoort. Die daar ook in de zaal waren, die zeiden, er zijn dus manieren om hieruit te komen. Er zijn dus wegen om los uit zo'n netwerk te komen. Ze zijn er dus. Ja, ik vond het bijzonder dat ik daar dus ook hoop kon brengen voor de mensen die ermee werken. En dat vind ik heel, heel, heel mooi om eraan mee te werken. Dus ik hoop dat deze podcast ook gewoon, de mensen die luisteren, dat ze zeggen van maar er is een manier uit. Precies. En het is niet makkelijk, maar hij is er wel. Ja, precies. Ja, er is hoop en er is een uitweg. Ja. Dat is heel mooi gezegd. En hoe ben jij er eigenlijk achter gekomen dat je delen had, Emma? Ik wist niet dat ik delen had. Ik wist wel dat het in die periode, dat is ongeveer 15 jaar geleden, heel slecht met me ging. Dat ik echt bedacht, het leven is zo moeilijk. Er zijn zoveel dingen waar ik zo bang voor ben. En onverklaarbare angsten en onverklaarbare veel gedachten van zelfmoord in die tijd. Dat ik dacht van, ik trek dit niet meer. Ik kan niet meer. Ik ben zo ontzettend moe. Ik ben op. Dat ik dat bedacht van, ik ga heel langzaam terugtrekken uit het leven eigenlijk. Ja. Dus ik begin met een beetje terug te trekken uit de kerk, uit de gemeente waar ik toen was. En dan ga ik langzaam weg uit het gezin. En op een gegeven moment verdwijn ik gewoon. Ik denk, want ik kan niet meer. Ik weet niet hoe ik verder moet. En toen kwam ik in gesprek met iemand waar ik een vraag stelde, eigenlijk wat helemaal niet met dis te maken had. Het was meer over van, ben ik dan hooggevoelig misschien wel? Ik kwam dus in gesprek met deze man en hij zei, zullen we eens verder praten? En toen dacht ik, goed, dan gaan we het over hooggevoeligheid hebben. Dat is goed. Ik wil wel weten hoe dat werkt dan in mijn leven. En wij hadden dus een van de eerste gesprekken. En toen kwam een van mijn delen boven. En ik weet dat nog heel goed. We zaten aan tafel ergens. En opeens was deze man met een jongen aan het praten. En die jongen, dat zat in mij. En hij zei allemaal hele rare dingen. En hij vertelde over hoe hij zich voelde. En ik voelde hoe hij dacht. En ik voelde mij opeens een jongen van 15 jaar. Ik wist niet wat er gebeurde. Ik was zo in shock. En ik denk, maar hier wil ik niks mee te maken hebben. Deze jongen vertelt allemaal hele rare dingen. Dat hoort helemaal niet in mijn leven. Ik ben een moeder. Ik ben helemaal geen jongen van 15. Ik heb een gezin waar ik voor zorg. Ik heb een baan. Maar dit was zo naar, zo shocking. Dat ik dacht van, ik wil me helemaal niks met hem te maken. Ik distancieerde mezelf zo erg, zeg maar. Dat ik gewoon hem vanaf een afstandje zat te kijken. Ik zag hem met die man aan de tafel zitten. En ik denk, ik wil hier niks mee. Want dit hoort niet in mijn leven. Maar je kon zelf dus nog wel denken, terwijl die jongen aan het praten was. Ja. Het was heel vermengd eigenlijk met elkaar. Ik heb later gemerkt dat dus ook delen boven komen waarvan ik niks meer weet dat ze boven waren of dat ik ook niet meer weet wat ze vertelden. Maar bij deze was dat niet zo. Ik was echt bewust van zijn aanwezigheid, maar ook van mijn eigen aanwezigheid. Oké, dus je was geen tijd kwijt op dat moment, zoals je dus met andere delen wel hebt meegemaakt. Ik was geen tijd kwijt, nee. En hoe ging dat toen verder?
Nou ja, dat gesprek werd op een gegeven moment beëindigd. En ik bleef echt gewoon in een soort van shocktoestand achter. Ik was heel blij dat niemand daarbij was. Alleen die man. En hij deed alsof dit de normaalste zaak van de wereld was. Achteraf bleek ook dat hij dus precies wist wat er met mij aan de hand was. Hij had daarover niks gezegd, gelukkig. Hij had het al in de gaten wat er gebeurde. Hij wist al wat er met mij aan de hand was. Ja. Maar hij heeft dat stilgehouden en het ook als heel normaal laten bestaan. Maar ik was heel blij dat daar niemand bij was. Ik denk, dit mag niemand weten. Want dit is een verschrikkelijk toneelstukje wat hier wordt opgevoerd. En ik dacht, kom op Emma, je moet jezelf een beetje bij elkaar rapen. Dit mag niet meer gebeuren. Dat had ik heel erg bedacht. Was dat ook schaamte? Ja, enorm. Ja, ik ben gewoon een volwassen vrouw. En dan opeens ben je een jongetje van 15. Wat zo getraumatiseerd was. Denk ik, maar waar komt dit vandaan? Ik had geen idee. Dus je hoorde ook dingen van hem die je helemaal niet wist voordien? Nee, dat ging over hele nare dingen. Over mishandeling. Ja, in het begin natuurlijk nog niet. Er werd er nog heel weinig verteld. Maar ik denk, maar ik ben nooit mishandeld geweest. Wat is dit? Wat vertelt hij? Ja, ik was echt compleet in de war. Ja, nou, daar kan ik me iets bij voorstellen, ja. Ja. Het kwam eigenlijk als een beetje donderslag bij je. Nou ja, het was geen heldere hemel natuurlijk, maar het was wel een donderslag. Het was een hele heldere donderslag. Ja, en het zette heel mijn leven op mijn kop. Ja, dat was wel duidelijk. Er was iets ernstigs aan de hand met mij. Die had ik wel scherp. Maar ik wist echt niet wat. Dus toen ben ik gaan zoeken naar... ik hoorde wel dat DIS bestond. Ik had het met die man over gehad. En hij had dat genoemd, dus ik ben gaan zoeken. En toen kwam ik erachter, dus... Ja, dat DIS is wel iets serieus. Ja, dat krijg je niet omdat je vader of moeder een keer lelijk naar je gekeken hebt... of ergens zweetvoeten hebt geroken of zo. Dat is echt iets wat behoorlijk trauma is geweest. Maar dat had ik niet. Dus daar wist je zelf helemaal niks van? Nee. Dus hoe kom je dan aan DIS? Dus toen had ik een website gevonden. Nou, later bleek dat van jou te zijn. Van Fragile Wing. Ja. En daar stond meer dingen over DIS. En dan denk ik, maar ik ga gewoon lezen. Want dan ga ik gewoon mezelf bewijzen dat ik het niet heb. Ik heb dan gewoon geen DIS. Dan zou die man helemaal naast zitten. En er is iets vast heel raars. Iets met mij gebeurd daar met die jongen in die kamer. Maar dan kan ik in ieder geval zeker weten dat ik het niet heb. Dat is ook een manier van lezen, toch? Ja. Om te bewijzen dat je het niet hebt. Ja, precies. Ja. Dus ik ging jouw site eens doorlezen. En daar vond ik de grootste reden dat ik geen DIS was. Want er stond namelijk dat je een vermogen moet hebben om goed te kunnen dissociëren. En zeer ernstig traumatische ervaringen vanaf de vroege kindertijd. En verwaarlozing. En dat het kind er alleen voor staat en van niemand steun krijgt. Het kind groeit op in een situatie vol geweld, misbruik en mishandeling. En er is niemand die het kind geborgenheid geeft. Toen dacht ik, nou, ik heb geen DIS, want dit heb ik allemaal niet. Ik had ouders, ik heb een broer en een zus. Ik heb geen traumatische ervaringen. Ja, tuurlijk, in ons gezin was er ook wel eens wat, maar dat is overal zo. Klaar. Had je helemaal geen herinneringen aan je kindertijd of waren die er wel aanwezig? Ik heb herinneringen aan mijn kindertijd, maar uit mijn kindertijd. Niet aan de binnenwereld kindertijd. Precies, ja. Maar ja, ik kon het wel 100 keer zeggen tegen mezelf dat ik dit dus niet had. Maar het was dus wel gebeurd daar in die kamer. Precies. En die jongen was dus wel boven geweest. En ik denk, het klopt niet. En ik ging nadenken. Ik ging mezelf heel veel vragen stellen. Hoe komt het dan als ik dit niet heb? Dus hoe komt het dan dat ik zo bang ben voor harde geluiden? Hoe komt het dan dat ik bang ben als iemand mij plotseling aanraakt? Hoe komt het dan dat ik bang ben dat iemand achter me staat? Of voetstappen op de trap? Want daar had ik nooit een antwoord op. En ik heb dat steeds maar weggedaan. Als van, nou, daar ga ik geen aandacht aan besteden. Maar ja, nu was het toch best wel handig om eens over na te gaan denken.
Het lukte mij trouwens ook niet hoor, om dieper over na te denken. Dan werd het blanco. Ja, dan kon je niet verder denken. Nee, maar dat had ik altijd al gehad, dus dat vond ik ook niet raar. Dat was jouw normaal eigenlijk. Ja, precies. Ja. Ja. Nou ja, ik vond het ook niet erg dat het zo blanco was, want ik wilde er gewoon ook eigenlijk niet over nadenken. En ik wilde met rust gelaten worden. Want als ik met rust gelaten werd, dan bleef het tenminste ook rustig in mijn hoofd. Want ik hoorde heus wel stemmen in mijn hoofd. Ik was nooit alleen, dat wist ik wel. Ik was altijd met meerdere, maar dat vond ik ook normaal. Was dat dan meer het normaal of ontkende je dat ergens ook voor jezelf? Of was dat gewoon iets waar je niet over nadacht omdat je daaraan gewend was eigenlijk? Ja, ik dacht dat iedereen dat had. Ja. Later hoorde ik verhalen dat ik daar ook echt nooit meer over mocht vragen. Van heb jij dat ook of heb jij dat ook? Aan andere mensen bijvoorbeeld. Oké, ja. Dat het echt afgestraft is. Dus Dat je niet mocht checken met andere mensen of Juist, die dat ook hadden, bedoel juist, jij? Ja, ja. oké. Om te kijken dus of dat normaal was of niet. Dus Dat mocht niet. Nee, dat mocht niet. En vanaf die tijd ben ik daar dus ook echt, is daar ook mee gestopt. Precies, ja. En is het als normaal gaan vinden dat je dus met meerdere bent. Dat je hele gesprekken met binnen kan voeren. Deed je dat wel? Ik had gesprekken met mijzelf, Precies. dacht ja. ik. Ja. Ik kon eindeloos met mezelf praten. Maar dat is dan toch iets anders dan of je dis hebt. Of dat je dus in je eentje bent eigenlijk. Ja, ik zeg ook wel eens wat tegen mezelf, maar er zijn geen andere delen die dan terugpraten. Dat is toch een verschil, denk ik. Ja, precies. Ja. Hey, en nadat die jongen boven was geweest, kwamen er daarna dan vaker delen boven of hoe ging dat verder? Ja, voor mij helaas. Ja. Ja, het was eigenlijk een soort van snelkookpan in die tijd. De kurk ging van de fles. Het ene verhaal naar het andere verhaal werd verteld. Dus er zat zoveel spanning van binnen op. Dat een heel aantal waren gewoon zo blij dat ze die konden de last niet meer dragen. En dat heb ik dus wel gevoeld die tijd. Dat het niet meer te dragen is. Ja, voordat de delen tevoorschijn kwamen eigenlijk voelde je dat. Heb ik die last gevoeld, Precies, ja. Kijk, het is natuurlijk een heel dicht systeem geweest bij mij. Het is echt, de binnenwereld, de buitenwereld is heel erg gescheiden geweest bij mij. Maar natuurlijk zijpelde er af en toe best wel eens wat doorheen. Ja. En dat was dus ook het gevoel van angst. Precies. De voetstappen op de trap. Ja. En dat was ook die druk van binnen van ik trek het niet meer. En dat ik daar toch niet de vinger op kon krijgen van wat het dan precies was. Dus toen nog op een gegeven moment door deze begeleider dan, want hij is mij gaan begeleiden, steeds werd aangeprikt, zeg maar. Ja, ging de kurk van de fles. Het ene verhaal en het andere verhaal kwam eruit. Het ging allemaal over mishandeling, over misbruik. En ik wist niet wat me overkwam. Maar ik ben gewoon maar gaan schrijven. Ik ben gewoon alles maar... Ik ging letterlijk achter mijn laptop zitten en mijn vingers die vlogen over het toetsenbord heen. En na een mum van tijd stond er verhaal op. Nou, wat je niet zelf had getypt dus eigenlijk. Absoluut niet. Wat een deel van jou had getypt. Ja. En ik was echt in het begin... Ik vond dat echt niet leuk. Want ik was ook gewoon heel erg bang. Ik denk, ga ik weer zitten met mijn laptop. En wat staat er straks op het scherm? Ja, je wist eigenlijk al dat er dan weer wat ergs ging komen. Er zou sowieso iets heel naast komen. Ja, precies. Daar was ik heel erg zeker van. En toch ging je wel weer achter je laptop zitten. Ja. Wat maakte dat je dat toch deed, ondanks je angst? Het was niet te houden. Nou, daar gaan we het straks nog wel even over hebben. Over hoe is het leefbaar het is. Mm-hmm. Maar ik had een gezin. Ik had kinderen rondlopen overdag. En als die verhalen constant blijven gaan, het is niet meer te combineren met elkaar. Dus ik had wel bedacht, dat heb ik ook wel geleerd, om daar vaste tijden voor te doen. Nou, dat was dus eigenlijk nu 's nachts, omdat het gewoon, ik geen rust had overdag daarvoor. Maar het moest wel. Ik moest schrijven. De druk was zo groot. Het moest er gewoon uit. Het moest eruit. Ja. Het was echt een snelkookpan geworden. Ja, en het zou ontsporen als ik dus niet zou gaan schrijven. Ja. En daar was ik heel bang voor. Want dan zouden andere mensen het komen te weten. Ik was heel bang dat ik hele rare dingen ging doen. Bijvoorbeeld in de supermarkt. Of dat ik
naakt over straat zou gaan lopen rennen. Of echt van die buitensporige, heftige dingen. Omdat ik dus van binnen de druk erop hield van en niemand mag het weten en niemand mag het horen. En ja, dat wilde ik wel heel graag. Maar dat lukte natuurlijk niet. Om te zorgen dat het niet naar buiten kwam. Dat was geen houden aan. Nee. Nou, het lijkt me best wel heftig als er ineens dingen uit je komen die je helemaal niet wist. Dan kan ik me ook best voorstellen dat je dus bang wordt voor raar gedrag van jezelf. Omdat als dit zomaar naar boven komt, waar je helemaal van niks wist, lijkt me dat inderdaad heel beangstigend. En ook dat je dan niet meer van jezelf op aan kunt. Ja, dat klopt, ja. Je wordt echt gewoon zo bang voor jezelf al eigenlijk. Ik was ook heel bang dat ik gewoon echt door zou draaien. Dat ik gewoon ergens opgenomen zou worden of zo. Ja. Dan denk ik, en de kinderen dan. En ik moet hier thuis blijven. Dus ik moet ervoor zorgen dat het leefbaar blijft. Precies, ja. Dat je gewone leven eigenlijk door kan gaan. Terwijl je dus ook door dit hele proces heen ging. Ja, het was een monsterklus. Dat sowieso. En we praten nu over de afgelopen 15 jaar. Ja, als ik terugkijk, dan was het eigenlijk gewoon niet te doen. Maar ik heb het wel gedaan. Het was 24 uur vol aan de bak. Ja, dat heeft zijn tol geëist. Maar dat heeft ook wel gebracht dat ik nu dit kan opnemen met jou, zo'n podcast. Ja, precies. Dat je nu bent waar je bent. Waar ik, ik erover kan praten. Dat ik er manieren gevonden heb om te leren omgaan met heel de binnenwereld. Ja, precies. Dat vind ik heel mooi om gevonden te hebben. Dat ik zo ver ben gekomen eigenlijk door mijn eigen manieren te ontwikkelen. Van wat past nou het beste bij mij? Uitproberen. Heel veel dingen uitproberen. Van past dat? Ja. Werkt dit? Ja, dat is ook wel een hele goeie dat je dat zegt. Hè? Want het is bij niemand hetzelfde. Hè? De ene disser is de andere niet. Ja, klopt. En wat bij je past, wat kan helpen, is ook weer voor iedereen verschillend. Dus het is natuurlijk ook echt een zoektocht. Ja, en mijn begeleider was toen destijds ook wel dat hij echt er veel van wist, maar nog lang niet alles. Dus hij moest heel erg blijven meelezen. Dat we ook op een gegeven moment zeiden van we moeten samen ontdekken wat werkt. En ik vond dat heel prettig, want dan kan je dingen proberen en als het niet lukt, is het niet erg. Dat is zo, ja. Want dan heb je het geprobeerd en sommige dingen lukten voor mijzelf wel. Bijvoorbeeld een aantal trauma-gerelateerde oefeningen. Die werkten voor mijzelf. Maar voor mijn kern, zeg maar. Maar niet voor mijn delen. Of er was dan een deel die heel erg boven was en dan konden we daar wel weer mee doen. Maar er mocht niet geschoven worden op dat moment. Ja, dat is heel erg zoeken van. Ja, dus ook binnen jezelf kan het nog verschillen. Wat werkt voor het ene deel, werkt niet voor het andere deel. Ja. Klopt dat? Dat klopt. Ja. En ik vond het heel fijn dat ik die vrijheid daarin had om samen te zoeken van. En ook de verantwoordelijkheid daarin te nemen. Dat we er samen voor kiezen, we gaan op onderzoek uit en we weten het soms ook gewoon allebei niet. Ja. En dat vond ik heel fijn. Ja, dat is ook eigenlijk een soort gelijkwaardige samenwerking wat je dan met elkaar hebt. Hè? Dat vind ik zelf ook een heel mooie manier. Ja. Want ook als begeleider of hulpverlener weet je natuurlijk niet precies hoe het in iemands hoofd in elkaar zit. En is dat inderdaad een samen ontdekken. Ja, klopt. En je maakt, wat ik heel erg belangrijk vind, is dat je zo zelf verantwoordelijk bent voor je eigen proces. En dat stimuleert dit eigenlijk alleen nog maar. Dat je zelf mag inbrengen en zelf mag ontdekken van wat werkt wel en wat werkt niet. En dan vind ik het niet zo erg als het niet lukt. Want dan heb je het wel geprobeerd. Precies, ja. En wat is voor jou de kracht van die eigen verantwoordelijkheid? Nou, zeker in het begin. Ik was natuurlijk overdonderd door alles wat er gebeurde. Ja. En mijn begeleider nam natuurlijk in heel veel dingen het voortouw daarin. En dat was echt heel erg goed. Maar op een gegeven moment heb ik geleerd, als ik beslissingen neem, gaat het 3 keer zo hard. Ja, heb je dat echt zo ervaren? Dat heb ik echt zo ervaren. Ja, ik heb ook wel eens gedacht, ik leun achterover, laat de hulpverlening het maar doen. Ja. Dat is natuurlijk ook best zo makkelijk. Ja. En daarnaast hangt natuurlijk wel heel erg van
Maar het is mij ook allemaal aangedaan, hè? En dan moet ik dit dus nu allemaal gaan fixen en opruimen en onder ogen zien en al die dingen. Er zit heel veel onrecht in, hè? Ja. Dat het is jou allemaal aangedaan. Dus en jij zit met de brokken en dan moet je die ook nog zelf gaan opruimen. Dan moet ik die zelf, terwijl anderen het je hebben aangedaan. Juist. Hè? Dus Ja. dat was een hele moeilijke en hele rauwe om doorheen te werken. Ja. En dat kan je ook heel erg weerhouden om zelf de verantwoordelijkheid te gaan nemen. Ja, dat je dan toch in het gevoel van het is niet eerlijk of niet rechtvaardig, dat je daar eigenlijk in blijft. Ja. Maar ik heb gemerkt, zeker met het contact krijgen, in het begin deed mijn begeleider dat, het contact krijgen met ook nieuwe delen. Dat ik wel wist dat er wat zat of er werd verteld van hey, die en die zijn daar en die. Dat ik zei, wil jij een begin maken met een gesprek met hun? En dat ik later dus het gesprek gewoon voortzette. Dat hij ons eigenlijk aan elkaar introduceerde. Oké, ja. En dan kon je met elkaar in gesprek eigenlijk. Nou, in het begin had ik dat nodig. Omdat ik moeilijk zelf contact kon krijgen. En ik werd steeds makkelijker daarin. Dus dat ik steeds makkelijker, ook omdat ik zelf ging. Ik kon in de binnenwereld ook naar binnen lopen op een gegeven moment. Dat ik zelf contact ging maken met mijn delen. En toen dacht ik, maar dit werkt heel goed. En ik hoef niet te wachten tot volgende week of die week daarna om weer contact. Maar dat kan ik dus nu doen. Ja, precies. In het begin wist je dat natuurlijk nog niet, hoe dat moest. Nee. Je had het over bij jezelf naar binnen gaan en rond kunnen lopen. Wat moet ik me daarbij voorstellen als niet-disser? Dat lijkt me ook heel erg moeilijk om voor te stellen. Dat besef ik ook als ik andere dingen zeg of uitleg. Maar eigenlijk is er een hele binnenwereld gecreëerd door daders. En de delen bevinden zich daar. Oké. Ze hebben daar allemaal een eigen ruimte om te verblijven. Daar is heel veel over te zeggen. Ook hoe dat gecreëerd wordt en hoe de delen worden aangemaakt. Daar gaan we het later nog uitgebreid over hebben. Ja, in een andere aflevering. Gaan we daar even verder op in. Een heel stuk training zit daarin. Ja, daar is zoveel over te zeggen. Dat doen we in een andere aflevering. Helemaal goed. Maar ik wou nog wel even terug naar dat je vroeg van, kwamen er andere delen boven in de gesprekken? Nou, dat was dus heel veel zo. En ik heb ook al gezegd van, ze maakte contact met mijn begeleider. En dan kon ik later ook weer met hun in contact komen. En soms was het zo dat ik wist wat er gezegd werd in de gesprekken. En soms wist ik echt niet meer. Dan moest ik echt bijgepraat worden door mijn begeleider. En dat vond ik wel heel naar altijd. Als je zo eigenlijk een soort van aan de kant wordt gedrukt. Waar ook heel veel delen die zeiden, Emma mag het niet weten. Dus dan drukten ze mij helemaal onder het systeem eigenlijk. Of onderin mijn bewustzijn. Dus je delen die aan het woord waren, deden dat dan eigenlijk. Jou wegduwen, zeg maar. Ja. Zodat jij het niet mee zou krijgen. Juist, ja. Dan was ik altijd heel erg bang voor wat ze zouden zeggen. Maar ook wat ze zouden doen. Ik had heel veel verdedigers die echt heel agressief gedrag hadden. Het was echt, als je het over schaamte hebt. Dat vond ik echt heel naar. Dat vond ik echt naar. Ik heb zo vaak sorry gezegd tegen mijn begeleider. Sorry voor alles wat ze doen. En hij vond het niet erg. Maar ik vond het echt heel erg. Het was geen wenselijk gedrag voor jou. En geen gedrag wat je van jezelf kende misschien? Absoluut niet. Nee, absoluut niet. En ik wilde ook eigenlijk helemaal niet dat het gebeurde. Dus ik probeerde heel erg zelf boven te blijven. Maar dat lukte gewoon ook echt niet. Nee. En daarvoor gaf ik nog minder ruimte. Zodat zulk gedrag nog heftiger werd. Want ze kwamen met geweld boven, bij wijze van. Eigenlijk ook omdat jij ze een beetje probeerde te belemmeren. Absoluut. Ja. Ja. Ik weet wel in die tijd dat ik de gesprekken heel goed voorbereidde. Dat ik ook altijd mijn begeleider op de hoogte stelde van... ik wil wel dat hij of zij boven is. Maar ik vind het ook heel erg moeilijk wat hij vertelt. En ik schaam me ervoor. Dat het constant te blijven zeggen, ik schaam me er zo voor. En ik vind het zo naar. En dat vond ik heel belangrijk. Want ik voelde me ook verantwoordelijk voor wat daar gebeurde. Je voelde je verantwoordelijk voor het gedrag van je delen. Ja. En mijn begeleider zei steeds, maar dat is hun gedrag. Die probeerde dat uit elkaar te halen. Maar ik zei, uiteindelijk ben ik eindverantwoordelijke. Ja. En die vond ik altijd heel erg moeilijk om te plaatsen. Want het is natuurlijk, uiteindelijk is dat zo. In de kern ben ik eindverantwoordelijk voor wat er gebeurt. Maar je hebt niet overal grip op. Nee, zeker niet als je het helemaal nog niet weet of niet meekrijgt. Nee.
Dan heb je er op dat moment nog geen grip op, nee. Dus dat was echt een lang proces van steeds zeggen, loslaten, laat maar gebeuren. Vertrouwen krijgen ook in de begeleiding. Ja, Maar ook steeds meer ruimte geven aan iedereen binnen. Zodat je dus dat hele heftige gedrag ook niet meer zo kreeg. Maar dat ze wisten, er wordt naar me geluisterd. ja, dan hoef je het niet meer met geweld op te eisen, maar dan voel je je meer welkom als deel waarschijnlijk. Ja. En dan geeft dat meer rust. Ja, dat klopt. Waar was je het bangste voor wat er eventueel zou kunnen gebeuren of boven zou kunnen komen? Nou, 2 dingen eigenlijk. Ik wist dat er veel seksuele dingen waren gebeurd met mij, veel misbruik. Ja. En toen had ik zelf bedacht, maar als er heel veel misbruik met je geweest is, ook als deel, dan kan je dat ook heel normaal gaan vinden. Of dan kan je daar je gedrag op aanpassen, dat je dat dus ook heel normaal vindt. En denk ik, ja, maar ik zit hier wel met een man in de kamer. En dan komt er zo'n deel boven die dat dus heel normaal vond. Nou, ik was doodsbang dat dat boven zou komen. Ja, begrijpelijk. Ja. En ook in samenspraak met hem hebben we dat heel langzaam gewoon in de week gelegd eigenlijk. Van oké, dat is er dus. We gaan daar afspraken over maken. Wat vind je zelf fijn? Nou, uiteindelijk was mijn angst ongegrond. Want er was voor mij uit al zoveel vertrouwen gegeven aan die meiden eigenlijk. Dat zoiets dus niet gebeurde. Maar we hebben het ook echt kunnen ondervangen door zijn toen heel vaak gaan wandelen. Toen die meiden boven kwamen. Ja. Of dat ze ruimte gaven. Nou, morgen hebben we een gesprek. Dan mag jij naar boven komen. En er is dus nooit zoiets gebeurd. Dan hoefden ze zich niet te profileren met dat gedrag eigenlijk, zeg maar. Maar ik was er zo bang voor. Maar het was meer mijn eigen angst die ik had bedacht. Ja. Want mijn meiden die dus dit hebben meegemaakt, die waren zo timide. Ja. Maar ook zo ontzettend lief. Dat had ik nooit van ze verwacht. Nee, dus je had er een heel ander beeld bij. Ja, ik had er echt een heel ander beeld bij. Ja. Dus het was ook een aantal keren dat we gewandeld hebben. En toen was het ook gewoon ook helemaal niet meer nodig. Want het was gewoon goed. Maar om dat voor te bereiden en om gewoon heel erg verdacht te zijn. Maar ook op je eigen veiligheid. Maar ook je eigen normen en waarden. Om dat te blijven aangeven. Dingen die niet leuk zijn. Ja, dat blijft belangrijk. En ik vond het heel fijn dat er daar heel veel ruimte in was. Ook te zeggen hoe jij het ervaarde en wat jij wel of niet moeilijk vond, zeg maar, aan wat er gebeurde. Ja, want dat kan wel eens verloren raken in alle hectiek en alles wat er gebeurt. Maar ik ben ook nog ergens. Absoluut, ja. en zeker in het begin was het de een naar de ander. En op een gegeven moment dacht ik, ja, maar waar ben ik? Iedereen vertelt van alles, maar waar moet ik dit allemaal nog laten? Weet je wel? Hoe moet ik dit allemaal gaan plaatsen? En hoe is het voor jou en hoe ervaar jij het? En wat vind je ervan? Ja, dat is natuurlijk heel belangrijk. Verhalen te horen. Er zat geen voor- en geen einde aan. Ik snapte er niks van. Het waren heel veel fragmenten van dingen. En het ging over logeerpartijtjes toen ik 2 was. Feestjes daar en feestjes daar. Maar ik denk, wie dan en hoe dan? Maar dat werd allemaal verzwegen. Dat werd Wie eigenlijk degene waren die het je delen aangedaan hadden, bedoel want je? Het werd allemaal verteld over hoe het eraan toe ging. En wat we aan hadden of niet. Maar niet hoe ik daar kwam. Dus ik had heel veel losse puzzelstukjes in mijn hand eigenlijk van allerlei gebeurtenissen. Maar ik kon de puzzel niet leggen. En dat is natuurlijk ook omdat je zo gefragmenteerd bent. Alles wordt opgeknipt en opgesplitst. Nou, dat gaan we ook nog wel weer hebben met de training. Ja, zeker. Dus niemand heeft een heel verhaal. Het zijn allemaal hele kleine stukjes. En ik weet nog heel goed dat ik echt met een soort van, in beelden denkend, een handvol met puzzelstukken stond. En toen vroeg ik letterlijk aan mezelf en aan mijn binnenkant. Maar hoe komt het dan dat je bij zo'n logeerpartij bent geweest? Ik ben 2. Wie brengt je daar dan? Je bent toch bij je ouders? Je ouders die zorgen toch ervoor dat je 's avonds in je bed ligt. Dat je niet op zo'n logeerpartij komt.
Maar En daar kun je als daar tweejarige kan je niet niet zelf voor zelf zorgen. heen. Nee. Je stapt niet Nee, op je dat fietsje klopt. om daarheen te gaan. Dus je moet Nee. vervoerd worden door iemand. Maar wie deden dat dan? En ik weet nog zo goed, ik stond daar in die kamer. Ik stond me daar echt gewoon te bevragen. En op een gegeven moment viel mijn mond letterlijk open. En toen dacht ik, maar het waren dus mijn ouders. Die brachten mij overal. En die zorgden dus dat ik klaar was om weer mee te gaan ergens heen. Of die zorgden dat de mensen kwamen of dat ik mee werd genomen. Die faciliteerden de boel. Zij waren degene die alles organiseerden. Nou, dan staat je wereld wel helemaal stil, denk ik. Als je dat Ja. tot je door begint Ja. te dringen. Dat was echt een moment waar inderdaad, dan staat je wereld helemaal stil. Ja. Dat was echt heel heftig. Als je dat gaat bedenken, denk ik vooral om dat je dan bedenkt, maar dan was het dus nergens veilig. Dat begint dan Ja. door te dringen. Ja. Ja. En toen ik daaraan dacht, toen dacht ik, misschien moet ik toch nog maar eens dat stukje lezen over is. En dan eens kijken wat daar ook alweer in stond. En daar stond dus wel in dat je dus geen veilige omgeving hebt gehad en geen troost hebt gehad. En dus misbruikt werd. Want toen kwamen dus ook de verhalen en de nachtmerries die er ook heel veel waren. Maar ik zag nooit een gezicht en opeens begon het gezicht te komen. Die kreeg een vorm en die kreeg ogen en die kreeg een mond en een neus. Toen dacht ik, ja, maar ik ken jou. Toen ging je het Ja. herkennen. Ja. Toen dacht ik, maar dan is het echt serieus. Dat lijkt me heel heftig. Ja, dat was echt Als je heel, dat- was echt... Gaat beseffen terwijl je dat eerder niet wist. En dat degene die eigenlijk voor je zouden moeten zorgen, zelf de onveilige mensen waren. Hè? En die het gevaar eigenlijk in jouw leven hebben gebracht. Ja, want er was dus geen ontsnappen aan. En dat beklemde gevoel, dat herkende ik. Want je kon geen kant op. Je zat echt gevangen. En dat maakt het ook zo super venijnig. Omdat het dan zo verborgen kan blijven. De eerste 4 jaar van je leven ben je gewoon compleet afhankelijk van je ouders. En als dit je ouders zijn, dan is het heel erg mis in je leven. Absoluut. En dan kun je nergens heen. Dan ben je overgeleverd aan onveilige mensen. En ik weet wel dat ik, toen ik me dat begon te realiseren, dat ik ook anders naar mijn delen ging kijken. Dat ik meer empathie voor ze ging krijgen. Denk ik, maar als jullie hier allemaal doorheen zijn gegaan en dit allemaal gedragen hebben, al die jaren, dan snap ik ook wel dat je nu echt compleet uit je plaat gaat. En dan vind ik het ook eigenlijk helemaal niet zo heel erg gek meer. Nee, dan komt het in een heel ander licht te staan. Hè? Ja. Dan wordt het echt veel beter te begrijpen. En kan ik het veel beter plaatsen. Beter mee omgaan. Beter plaatsen waar het vandaan komt. Ja. Dus kreeg je eigenlijk toen al een beetje compassie voor je delen. Dat is natuurlijk heel mooi en heel nodig ook, denk ik. Ja, en we kregen in de gaten dat we in 2 verschillende werelden hadden geleefd. Want hun wisten ook niet van mijn wereld. Ze wisten niet van school, van hun verjaardagen, van gewoon gezellig gezin, werk, leven, ijsjes buiten. Dus zij hadden jouw wereld niet meegekregen en jij hun wereld niet. Niks van meegekregen. Dus op een gegeven moment begonnen we dus elkaars wereld te ontdekken, letterlijk. En nam ik ze mee naar de ijskoopboer. En gingen we ijsjes samen eten. Want dat kenden ze niet. De leuke dingen kenden ze niet. En ik kende hun wereld niet. En die afschuwelijke verhalen die verteld werden. En zo gingen we dat, zij namen jou mee naar hun wereld en jij ging hun meenemen naar jouw wereld, zeg maar. Mooi. Nou, Emma, het lijkt me een mooi moment om deze aflevering mee af te sluiten. Er is een mogelijkheid om vragen te stellen onder de podcast in de Spotify. En dan gaan wij 1 keer in de zoveel tijd maken wij een aflevering waarin we jullie vragen willen gaan beantwoorden. De volgende podcast zal gaan over
hoe werkt DISC in het dagelijks leven en hoe maak je contact met je delen? Ja. Dus daar gaan we het dan in de volgende aflevering over hebben. Ja, wordt weer een mooie aflevering. Dat denk ik ook, ja. Nou, tot de volgende keer allemaal. Bedankt voor het luisteren.